In dit filmpje gaan we een kroon maken van een driestrengen vlecht. Ik heb hem afgedeeld in een zijscheiding tot aan het oor. Het overige haar doe ik in een staart met één elastiekje en twee schuifspeldjes. Een pluk van de staart heb ik om het elastiekje gedaan, zodat die netjes is weggewerkt. Pak een klein strookje aan de bovenkant van de scheiding en verdeel die in drie plukken. De linkerpluk gaat er overheen naar het midden, de rechterpluk gaat er overheen naar het midden. Linkerpluk gaat er overheen, pak je een strookje erbij van de voorkant en die doe je daarbij. Probeer de vlecht op de scheiding te plaatsen. Rechterpluk eroverheen, plukje van de staart pak je erbij. Dan de linkerpluk er weer overheen. Met een plukje erbij. En de rechterkant eroverheen. Met een plukje van de staart erbij. Zo ga je verder totdat alle haren aan de zijkant op zijn. Vanaf dit moment heb je aan de onderkant geen haar meer over en pak je alleen maar plukjes vanuit de staart er iedere keer bij. Probeer de vlecht wel een beetje te sturen, dat hij rondom het hoofd gaat. Als aan het einde je staart op is, dan vlecht je hem gewoon door. Je stopt aan het einde een elastiekje erin. Dan pak je de staart, die stop je onder de andere plukken door en aan de bovenkant kan je hem vastzetten met schuif of met steekspeldjes. En klaar is je kroon. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!